Jonathan, bedankt dat je mij te woord wilde staan. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Nou, jij voetbalt nu in IJsland. Dan kun je mij eerst even meenemen in je carrière, want je hebt al een mooie carrière achter de rug, vind ik. Ja, dat is wel een mooie carrière, inderdaad. Maar dat is ook een beetje, dat kan wel raar klinken voor veel mensen, omdat dat is ja, IJsland. Er zijn niet veel mensen die veel weten over IJsland. Maar hier is echt een mooie competitie. Heb ik hier een paar mooie jaren gehad. Daarom ben ik ook teruggekomen nu bij een derde club. Ik heb ook hier 2 keer kampioen gespeeld, een paar bekertoernooien gewonnen. Dus dat is inderdaad heel mooi. En dan ook in Nederland gespeeld bij Sittard. In Portugal bij Leixões. Dat was qua sportief iets minder, maar ook een heel mooi avontuur. En ja, ook in België bij Lommel die laatste 2 jaren. Dat waren ook mooie momenten, play-off 2 kunnen halen, door COVID niet kunnen spelen, maar dat is wel een mooie carrière. Ik ben ja, trots op wat ik heb tot nu toe kunnen doen. Europa League en Champions League voorronde kunnen spelen, dat is ook heel, heel mooi. Waar heb je nou de mooiste tijden gehad? Tot nu toe? Ik denk. Ja, dat is moeilijk te zeggen. Bij Lommel was het ook leuk, maar dat was iets anders. Ik was eindelijk terug naar huis met vrienden, ook dichter bij mijn familie. Dus ja, dat was ook een familieclub. Sfeer in de groep was altijd superleuk. Maar ik denk, ja, die beste momenten van mijn carrière is gewoon bij FH Hafnarfjörður. Ik heb mijn eerste periode in IJsland. Ja, 2 keer kampioen gespeeld en voorronde van Europa League en Champions League gespeeld. Dat is wel iets dat ja, ik zal me voor altijd herinneren. Die match tegen Dundalk voor de Champions League, dat was misschien wel de hoogste moment van mijn carrière. Nou, nu zit je dus bij, hoe spreek ik het uit? Accuré. Moeilijke naam. Ja, dat zijn allemaal moeilijke namen hier in IJsland. Maar ja, ik speel nu voor deze club. Dat is een ambitieuze club. De trainer die hier nu is, was vorig seizoen ook actief in België bij Roeselaar. Dus ik ken hem wel goed. We hebben samen veel gesproken over het project van deze club. Die willen nu meedoen voor de top 3. Dus dat betekent Europese plaatsen ook. En ja, daarom ben ik hier gekomen. Ik had andere opties ook in IJsland om terug naar mijn oude ploegen te gaan. Maar die was ja, eindelijk de beste mogelijkheid om die moment. En dat is iets nieuws voor mij ook. En dat is in het noord van IJsland. Dat is iets nieuws. En ik had zin om die challenge te pakken. Je bent er net toch? Een maand of zo, sinds februari, geloof ik. Ja, dat zijn nu bijna 6 weken dat ik hier ben. Eerste week was wel een quarantaine hè, door COVID. Dat zijn moeilijke tijden. Maar na 5 weken ben ik nu aan het trainen met de ploeg en wedstrijd gespeeld. Tot zover ben ik heel blij om hier te zijn. Het gaat allemaal goed. Dit is je derde club weer in IJsland, dus. Ja, dat is het. Dus ja, dat is altijd iets nieuws en een beetje aanpassen met de groep en zo. Maar hier zijn mensen in IJsland eigenlijk heel goede mensen, heel vriendelijke mensen. Dus dat gaat goed. Dat gaat goed om gewoon in de groep voel ik me al goed. En ik heb ook tegen een paar spelers vroeger gespeeld. Dus dat helpt ook zeker. Ja, want deze club die zit de stad heet zelf toch helemaal in het noorden, geloof ik. Ja, de stad zelf is ook Akureyri. Er zijn eigenlijk 2 ploegen hier in de stad. Eén die speelt in eerste klas. Kawa Akureyri, daar speel ik voor. En een ploeg uit tweede klas, Thor Akureyri. Dus ja, momenteel zijn er geen derby, omdat die spelen. Ja, één club is eerste klas, die andere tweede klas. Maar er is wel een grote rivaliteit tussen die 2 ploegen. En je woont daar ook tijdens de stad, in dezelfde stad? Ja, dat is klein. Hè. Dat is kleiner dan Reykjavik. Reykjavik is al niet groot. Als je moet.
Als je dat moet vergelijken met Rotterdam of Amsterdam, ja, dat is heel klein. Maar dat is wel gezellig. Hier zijn ook veel bergen, dat is mogelijk om te skiën en zo. Dus ja, ik heb eigenlijk het gevoel dat ik een beetje op vakantie ben, hè. Je gaat naar die Alpen in Frankrijk en daar is een kleine stad met een paar restauranten, winkelen en zo. Dus ja, dat is een rustige leven, maar dat past goed bij mij. Ja. Ik ben een rustige jongen. Ik heb niet veel nodig eigenlijk. Hè. Een feestje en zo, dat was vroeger voor mij, maar nu is dat wat minder. Dus dat gaat allemaal goed, allemaal goed. Ja, het is ook 5 uur rijden, bereik je fix eigenlijk. Het is niet dichtbij. Ja, dat is wel misschien de vervelende punt van om hier te zitten. Dat is wel ver van Reykjavik als je moet rijden. Dat is inderdaad 5 uur, dus dat is wel lang. Maar het is goed dat voor ons, voor de wedstrijden, gaan we altijd vliegen. Dus dat is een half uurtje. Dat gaat veel beter. Maar ook voor mijn familie of vrienden of ik weet niet wie die wilt op bezoek komen. Ja, dat is in Reykjavik lukt daar. En dan 5 uurtjes in de auto rijden. Maar dat is gewoon zo. Ik wist het van tevoren en dat was ook geen probleem om dat te doen. Je familie kan nu toch niet op bezoek komen, dus? Ja, momenteel mogen ze niet komen. Hè. In België, die mogen nog niet vliegen voor, ik denk, 19 april. En dan zien we wel als dat doorgaat of dat zal nog iets langer duren. Dus ik wacht alleen op mijn vriendin. Normaal moet ze ook hier komen werken. Ik heb dat ook kunnen regelen met de ploeg, met de club hier, dat die gaan helpen om een job voor haar te vinden. Maar ja, momenteel is ze nog steeds in België. Dus hopelijk mag ze binnenkort komen. Och, je mag haar niet eens zien. Zit je daar zo alleen zonder je vriendin? Nee, dat is een beetje vervelend, maar we zijn nu bijna 5 jaar samen. Dus die eerste 18 maanden was ik ook buitenland, zo afstand, relatie. We zijn daar een beetje gewend. We weten dat ze zal komen, dus ja, dat is alleen een vraag van wanneer mag ze komen, maar dat is die enige. En voor de rest komt het in orde binnenkort. Elke dag facetimen. Ja, dat is afstand, relatie, FaceTime. En er is ook een klein tijdverschil nu. Nu is dat maar 1 uur, dus dat is geen probleem. Maar in de zomer wordt het 2 uren. Dat is ook even 2 uren beginnen wel te tellen. Als het 10 uur is, hier is, dan is het al 12 uur in België. En we trainen vaak 2 keer per dag, maar soms moeten we wel. Zeker in de wintertijden, iedereen moet binnen trainen omdat er is te veel sneeuw of ik weet niet wat. Dus ja, kinderen, we hebben zo van die indoorhalen, maar iedereen moet daar binnen trainen. Daar kan het soms, we trainen om 6:30 s'avonds. Ja, ik ben klaar rond 7:45. Maar ja, dat zou betekenen even douchen, snel naar huis, iets eten. 9 uur ben ik pas klaar. Twee uur tijdverschil is dat 11 uur. Ja, mijn vriendin werkt ook niet momenteel in België, dus dat is niet altijd makkelijk, maar dat komt goed. Allee, hopelijk binnen een paar weken is het allemaal in orde. Ja, want in de winter is dat windstop, toch? Omdat het anders gewoon te koud is voor de velden. Ja, we spelen van... eigenlijk begint de voorbereiding in januari. Tot mid februari is dat echt voorbereiding. We hebben van die oefenwedstrijden. Er is een toernooi met de ploegen van het Noord. KA Kureri wint het meestal, omdat dat is de grootste ploeg uit het Noord. En daarna, vanaf mid-februari, hebben we zo'n bekercompetitie met ploegen uit eerste en tweede klas. In 4 poelen, groepen van 6 ploegen. En die beste 2 van elke groep gaan door naar de kwartfinale en daarna zien we wel. Dus daar zijn die eerste officiële matchen. En daarna begint de competitie pas in april tot oktober. En ja, daarna is het een beetje te koud en het weer is niet goed genoeg om buiten te kunnen spelen. Ja, iedereen heeft van die indoorhalen. Maar momenteel wil het bond ons niet
De competitie, ze willen dan niet dat we dat binnenspelen. Misschien dat gaat veranderen volgende jaar of binnen 2, 3 jaar. Dat weten we nog niet. Die waren de laatste weken erover aan het praten. Maar ja, dan hebben we vakantie. Gewoon november, december is dat. Ja, die trainen hier wel. En voor buitenlanders mogen we wel iets later terugkomen. Maar zeg maar dat ja, we hebben 6 weken vrij en daarna moeten we weer beginnen te trainen. Maar echte voorbereiding begint pas in januari. Ja, is het nou toeval dat dit al je derde club is? Of heb je iets met IJsland dat je dan weer voor de derde keer terug bent? Ja, dat is eigenlijk toen ik was vertrokken, die tweede keer had ik gezegd van ja, ik kom niet meer terug omdat ik heb. Ja, ik heb hier bijna alles gewonnen. Ik mis alleen de IJslandse beker, daar heb ik nog niet gewonnen. Dus dat is de enige dat ik niet heb. Maar ik had gezegd, oké, ga terug naar België. En de bedoeling was om naar Lommel misschien een naar eerste klas in België te gaan. Dat is niet gelukt door COVID was moeilijk, play-off 2 niet kunnen spelen. Nieuwe eigenaar bij Lommel met de Citygroep, andere filosofie. Dus ja, ik moest gewoon een keuze maken tussen of in de tweede klasse in België blijven, bij RWDM of bij Lierse. Qua financieel was dat moeilijk. Ik denk dat is moeilijk voor iedereen. Die topclub in het wereld, die voelen dat niet veel. Maar voor die kleinere ploegen, dat is moeilijk met COVID. Geen supporters, geen inkomen. Dus ja, ik moest gewoon die keuze maken en ik dacht, oké, ik heb hier heel mooie momenten gehad. Ik weet dat hier geen COVID meer is, dus dat is ook even back to life. En ook, ja, ik weet wat die mensen van mij hier denken. Ik ben ik wil niet zeggen dat ik een grote meneer hier ben, maar het feit dat ik een paar titels heb gewonnen en zo. Ik ben een vaste waarde voor die mensen hier. En dat kon ik ook zien in de voorstellen dat ik heb hier gekregen van ja, oké, die mensen willen me echt hebben. Dus ja, ik heb niks speciaal met IJsland, maar ik ben heel blij dat ik hier ben er is alleen van goede momenten hier. Dus dat was eigenlijk geen probleem om terug te komen. En ja, nu heb ik voor 3 jaar getekend, dus misschien even vragen voor de IJslandse nationaliteit en waarom niet? Nee, maar oké, ja, dat is gewoon mijn tweede land, kan ik nu zeggen van ja, oké, ik ken hier veel mensen, ik ken ook heel veel van het land, dus ik voel me hier goed. Nee, je was wel een beetje gek weggegaan, dus Lommel, want je was basisspeler, je nam de penalties, je was zelfs clubtopscorer, zag ik staan ergens. Ja, ja dat heeft mee te maken met die nieuwe eigenaar. Ik kreeg heel vroeg te horen, dat was in november kreeg ik te horen, dat mijn contract zou niet verlengd worden, omdat die hebben een andere filosofie. Lommel is nu een club aan het worden voor jonge talenten van de Citygroep. Die willen jonge spelers bij Lommel brengen om hun laten spelen. En daarna zien ze wel wat ze gaan doen, of bij een andere club van hun, of misschien verkopen. Dus ja, ik pas gewoon niet meer in de plannen. En ja, ik wist toen de Citygroep kwam dat het zou of heel goed zijn voor mij, een nieuwe contract. En dan, ja, je zit in een heel mooi project en op termijn weet ik bijna zeker dat die willen terug naar eerste klas. Dus dat het heel goed kunnen zijn. Maar het had ook heel slecht kunnen zijn van oké, ik ga niet meer spelen, omdat dat is een andere filosofie. En eigenlijk is dat gebeurd. Dus ja, dat was raar om van dat basisspeler, topschutter en daar allemaal naar niks meer spelen. Dus ja, toen ik dat hoorde in november, hebben we gewoon rustig gesproken en gezegd van oké, dat is misschien beter voor mij om nu al in januari te vertrekken. Ik had wel tot juni kunnen blijven in Lommel. Dat was geen probleem voor hun. Maar ik ging niet meer spelen. En ja, ik ben nu 27. Ik moet spelen. Dat is moeilijk als je altijd. Je bent gewend om elke week te spelen. En daarna moet je voor 2 maanden, 3 maanden op rij gewoon zitten. En je krijgt geen minuten meer.
Ik was gewoon niet blij mee. Ik deed altijd mijn best voor de ploeg. En ik ben ook blij dat Lommel is me laten gaan. Er zijn ook ploegen die het moeilijk kunnen doen, maar die mensen van de Citygroep zijn goede mensen. Ik kan niet verkeerd over hun praten. Die zijn heel goede mensen. En we hebben gewoon een akkoord gevonden. Nu ben ik hier terug in IJsland. Maar ja, dat was. Allee, na die eerste seizoen in Lommel had ik dat zeker niet verwacht. Ik dacht dat ja, het tweede seizoen even misschien ja, nog alle spelen. Dan ben ik vrij. Eind van het seizoen ja, kan ik zeker een stap hoger zetten. En eindelijk, ja, met COVID, met allemaal, heb ik ook niet veel risico's willen pakken. Okay, als je niet speelt. Ja, zeg maar, ik was in Lommel gebleven tot het eind van het seizoen. Niks gespeeld. Ja, ik ging wel iets vinden, maar op wat ik ging vinden, dat was onzeker. Dus ja, daarom een keuze om terug naar IJsland te gaan. Nou, je had het al even over corona, maar in IJsland is dat nu wel, gaat het wel prima nu, toch? Ja, er zijn, ik denk, geen positieve mensen voor de laatste 2 weken. Helemaal niet. Maar ja, als je naar IJsland komt, moet je een test laten doen. Daarna 1 week in quarantaine, een tweede test. En ja, als die 2 testen negatief zijn, ja, mag je eigenlijk buiten. Dus, en hier is het een andere mentaliteit. Er zijn niet veel controle van, oké, als je in quarantaine zit en je gaat naar buiten, niemand weet dat. Je hebt gewoon een app en die kunnen u volgen. Maar zeg maar dat je laat je telefoon thuis, ja. Dan is het zover, hè? Die kunnen niet volgen. Maar hier mensen doen dat niet. Die hebben gewoon een andere mentaliteit. Die volgen de regels, omdat die weten dat... Oké, dat is misschien 1 week moeilijk, omdat je bent thuis en je hebt ja, niet veel te doen. Je mag wel naar buiten om te wandelen of zo, maar in de buurt van waar je woont. En, maar daarna ga je terug gewoon naar ja, een normale leven. Restaurants zijn open, evenementen gaan door. Ja, je mag naar de café gaan, een koffietje drinken of zo. Dat maakt me jaloers. Ja, dat is gewoon zo. Dus die mensen die verstaan wel om, oké, 1 week moeilijk, maar daarna is het heel mooi, heel goed. En voor hun is dat ook makkelijk. Hè. Die hebben geen grenzen. Ja. Dus als iemand binnenkomt, dat moet door de luchthaven zijn of op een boot en dan word je meteen getest, meteen in quarantaine. Dus ja, dat is wel, dat doet deugd om hier te zijn en een beetje een normale leven te kunnen hebben. Dus ja, allez, dat is wel positief om een beetje eindelijk niet meer horen van corona elke dag. En als je ja, naar tv kijkt, hoor je alleen maar negatieve dingen. Dat is niet leuk. En ik snap ook die mensen nu in België of in Nederland die beginnen om een beetje te zeggen, oké, dat is nu dat is goed geweest en we moeten gewoon opnieuw kunnen leven. En ja, ik weet dat in mijn stad in Luik, ja, mensen, die jongeren, die zijn aan feesten buiten, omdat ja, dat heeft te lang geduurd en nu is het wel tijd om een beetje vrijheid te geven, dat vind ik persoonlijk. Hebben ze in België ook nog avondklok nog steeds? Ja, 12 uur 's avonds. 12 uur 's avonds. Dat was vroeger 10 uur, maar nu hebben ze wel besloten om 12 uur. Maar we hebben dat nog steeds en alle restaurants zijn nog steeds gesloten. Ja, die praten over 1 mei misschien terug openen. Maar ja, ik weet niet of dat doorgaat of niet. Dat is heel moeilijk voor die mensen. Heel, heel moeilijk. En daar hopelijk kunnen we binnen een paar maanden gewoon niet meer horen van die corona en iedereen ja, gewoon een normale leven kunnen hebben. Ja, bij ons is van 9 uur tot 4:30, dus... Bij jullie is dat ook erger. Ja, bij ons is dat van 12 tot 6 uur nu. Oh, ja, dus, ja, dat is gewoon zo rare tijden. Ja. Ja, en hopelijk kun je snel je familie weer zien dan, want je broer voetbalt ook toch, bij Kortrijk? Ja, mijn broer is ook een profvoetballer. Die heeft vroeger voor STVV en Charleroi gespeeld. Nu is hij uitgeleend naar Kortrijk. Ja, dat is ook mooi. Hè? Dat is ook mooi voor hem. Die heeft 1 jaar in tweede klas gespeeld bij STVV. En daarna gepromoveerd naar eerste klas. En vanaf toen is hij altijd in eerste klas gebleven.
heel blij voor hem. Dat is wel leuk. Als ik in België ben, dan ga ik heel vaak naar hem kijken. Die laatste 18 maanden waren moeilijk voor hem bij Charleroi. Nieuwe trainer, niet veel gespeeld, dus dat was best voor hem om gewoon op huurbasis naar Kortrijk te gaan. En dan op het einde van dit seizoen, normaal trekt hij terug naar Charleroi. Daar heeft hij nog 2 jaar contract. En die gaat wel zien wat zal gebeuren, of die trainer blijft of niet, omdat die resultaten nu bij Charleroi zijn niet top voor een ploeg die normaal top 4 wilde spelen. We zien wel in van de seizoen. Nu heeft hij wel, krijgt hij wel minuten weer en die pakt weer plezier. Dus dat is leuk om alle twee profvoetballers te kunnen zijn. Dat gebeurt niet vaak, hè? Ja, dat is wel bijzonder, ja. Dus dat is goed, dat is goed. We hebben een heel goede relatie met mijn broer. We zijn bijna elke dag aan het praten of nu bellen, omdat we zien ons niet meer. Maar ja, dat was een van die personen dat ik ging missen. Ik ging terug naar het buitenland, dat was een beetje weer afscheid nemen van hem. En die heeft nu een kleine dochter. Ik ben de Peter, dus dat was ook... Zeggen van kut, ik ga buitenland, ik zal ze niet vaak zien, maar oké, dat is gewoon zo. Ik denk, eind van het seizoen gaat hij hier komen. Als die mogen vliegen, dan komt hij hier even voor 2 weken en dan zien we ons nog. Ja, en het laatste puntje, hoe zie jij je toekomst? 3 jaar, wat toch zei je, had je getekend? 3 jaar heeft getekend. Nu ben ik gewoon ermee bezig. Ik wil hier mooie dingen maken. Ik denk dat het voor dit seizoen nog te vroeg om te praten over kampioen te spelen. Maar ik ben wel hier gekomen om binnen de drie jaar prijzen te pakken. Als dat competitie is of beker, interesseert me niet. Maar ik ben hier gekomen om prijzen te pakken. Dat was de bedoeling. Ik ben gekomen. Sebastian Brebels is ook hier gekomen. En de ploeg heeft wel veel ambitie. Die zijn nu nog steeds op zoek voor 1 of 2 extra spelers. Dus die willen wel ook prijzen pakken. Daarom ben ik hier gekomen. Daarna, na 3 jaar zie ik wel. Misschien kom ik terug naar België, misschien dat is altijd moeilijk om te zeggen in het voetbalwereld van waar kijk ik naartoe. Ik had gezegd, ik kom niet terug naar IJsland, eindelijk ben ik wel hier. Ik heb niet veel plannen, ik weet gewoon dat ik wil nog genieten van de voetbalwereld ik zou zeggen misschien ook 6, 7 jaren. En dan zien we wel, ik ben ook met andere dingen bezig, met investeren in gebouwen en zo. Dus dat is ook een groot deel van mijn leven. Appartementen kopen, huizen kopen. Carrière is wel kort, dus als je 35 bent, is het klaar. Dus je moet wel iets anders doen. Ik heb wel een paar opleidingen gevolgd online en zo. Ik denk als ik stop met mijn carrière, ik zie me niet in de voetbalwereld. Omdat ik denk, toen ik 5 was, tot nu toe, is dat gewoon mijn hele leven was over voetbal. En er zijn ook andere dingen in het leven dat ik wil doen. Bijvoorbeeld gewoon op vakantie voor 6 weken of 2 maanden te kunnen gaan, een beetje over die plaatsen gaan kijken, nieuwe mensen, nieuwe cultuur ook. Dat zijn allemaal dingen die ik heb nog niet kunnen doen. Of ik wil gewoon op citytrip doen. Ja, 2 dagen vrij hebben we niet vaak. Dat is moeilijk en ik zie mezelf heel goed real estate. Gewoon sector, daar heb ik wel een passie voor. Dus ik denk, na mijn carrière zal ik in dat opzicht iets doen. Je hebt alle mooie dingen in IJsland ook al gezien dus. Ja, dat wel. Er zijn ook veel mensen die vragen mij, ga je hier blijven? Dat denk ik niet. Ik denk, ik ga liever naar...
naar Spanje of Italië of ik weet niet waar, maar waar het weer een beetje beter is. Maar ja, ik heb heel veel van IJsland gezien. En, ik zou hier wel kunnen wonen. Hè. Dat zou geen probleem zijn, maar ik wil ook een beetje dichterbij van mijn familie. Ik was ook straks aan het denken, in de laatste 10 jaar was ik voor 7 jaar buitenland. Dat zal misschien nog zijn voor die komende 3 of 4 jaren. Dat is misschien tijd om daarna een beetje tijd met mijn familie te kunnen pakken. En, omdat ik heb ook mijn grootouders, die leven nog. En, maar dat zal niet voor altijd zijn. Dus dat zou ook misschien goed zijn om een beetje dichter bij huis te zijn en hun kunnen zien. Ja, vaker dan momenteel. En je vriendin wil misschien ook wel, daar moet je ook naar luisteren natuurlijk. Ja, voor haar is het ook, zo is het. Hè. Als je met een voetbalspeler bent, ja, je weet dat in 1 week kan alles veranderen. En ja, je zit in België, 1 week later moet je naar de luchthaven om bij een andere club te tekenen. Voor haar is dat ook, moeilijk. Ze is nu aan het werken. Ze heeft een heel goede job. Een job dat ze houdt van. Maar voor haar is het belangrijkste is gewoon dat we samen kunnen zijn. En dus onze familie, het hebben, kinderen te hebben. En dat is moeilijk met afstand de relatie. Dus zo is het. Maar ze zal heel blij zijn als dat... Ja, ze steunt me altijd. Dus dat is geen probleem. Hè? Maar ze zal ook blij zijn als dat... Als dat over is en dat we kunnen een beetje normale leven hebben. Als we zeggen, we zijn hier voor de komende 10 jaar. Ja, dat kan ik momenteel nog niet zeggen. Het is, dat is ook afscheid nemen van haar familie ook. Hè. Dat is niet makkelijk. Maar haar zus is samen met mijn broer. Dus dat is ook een beetje... Oh. Dat is ook... Ja, dat is ook raar. Alle twee profs met 2 zussen. Ja, dat is grappig, dat is leuk. Maar haar zus is ook ermee bezig. Dus ze weet dat moeilijk is. En die hebben ook een hele goede relatie tussen haar twee. Dat is gewoon zo. En binnen 6, 7 jaar is dat over. We zien wel wat we gaan daarna doen. Ze heeft ook ambitie voor haar leven. Dat zal misschien mijn beurt zijn om haar te steunen. Als ze wil iets doen, doe het maar. En ik zal u helpen en volgen en steunen. Dat is, ik denk dat zal meer zoiets worden dan ik wil gewoon iets voor haar ook kunnen doen. Ze heeft me voor veel jaren gevolgd. En ze gaan dat ook doen voor de komende jaren. Dus ik wil dat teruggeven. Ja, dan waren dit de vragen, denk ik. Ja, oké, dat is goed. Dat is goed. Dat was goed voor mij en leuk om te doen. Ja, dankjewel. Merci. Graag gedaan. Graag gedaan. Allee.